Hallo kijkers, allemaal van harte welkom bij een nieuwe kookvideo op mijn kanaal. Ik ga vandaag paella maken. Paella met kip. En daar heb ik het volgende voor nodig. Een kipfilet, 300 gram. Een blikje gepelde tomaten. Een gesnipperde ui. Een rode en een groene paprika in blokjes. Een glas witte wijn. 300 gram rijst. Kippenbouillon. Ik heb hier een halve liter. Ik heb iets minder nodig. Paprikapoeder, curcuma, normaal gebruiken ze meestal saffraan, ik gebruik curcuma, gehakte peterselie, 2 teentjes knoflook en heb ik hier diepvriesdoperwten, daar heb ik ongeveer 200 gram van nodig. We gaan gelijk beginnen. Even de kip bakken, de kip een beetje kruiden met zeezout. En zwarte peper. Nou, de kip is gaar, dan haal ik uit de pan. Vocht laten zitten. Dan doen we de ui in de pan. Met de knoflook. En de rijst. Er zit een beetje olie bij nog. Zo. Even zachtjes laten sudderen. Dan doen we de paprika erbij. Als de ui een beetje glazig is, doe ik er curcuma bij. Een beetje, voor de kleur vooral. Zo. Een blik tomaat kan erbij. Dan doe ik er 2 theelepels paprikapoeder bij. Witte wijn. Vervolgens doe ik er een deel van de bouillon bij. Ik doe nog een heel klein beetje curcuma. Zo. Dek de pan even af met folie, zodat het vocht lekker in de rijst kan trekken. En dan laat ik hem even staan totdat de rijst gaar is. En dan ben ik daarna weer bij jullie terug. Zo. Nou, dat ziet er fantastisch uit. Nou, de rijst is gaar zo te zien. Nou, een mooie kleur. Dan doe ik er verse peterselie bij. Kipfilet en als laatste de doperwten. Ik doe gewoon een beetje op gevoel, ongeveer 200 gram. Zo, lijkt mij wel voldoende. Ik doe nog een heel klein beetje bouillon bij, een heel klein beetje. Dan laat ik hem nog heel even staan totdat de ertjes ontdooid zijn en warm. En dan ga ik hem proeven. Even proeven mensen, ik ga het nog niet helemaal eten, want het is nog geen etenstijd. Maar ik ga straks mee naar mijn werk, sowieso. Even proeven. Echt heerlijk. Super.
Super mensen, hij is echt heerlijk geworden. Ik heb echt zin in om dat vanavond lekker op mijn werk als avondmaaltijd te eten. Goed mensen, ik ga deze video afsluiten. Ik wens jullie een hele fijne zondag toe en ik zie jullie bij een volgende video.